ik dat nou? Ik hou meer van hardstyle dan van hiphop, omdat het meer feest is. Kies voor losgaan met drank. Calvin Harris. Oh, ik ben zo lang verliefd geweest op Calvin Harris. Oh mijn god, echt heel lang. En toen had ik hem ontmoet en toen was ik helemaal... Oh, ik begin alweer te blozen als ik eraan denk. Ik vond hem zo knap. Hij is groot ook hoor. Hij is echt heel groot. Dit lijkt op dat andere liedje. Dit vind ik leuk. Heel veel liedjes die hij heeft gemaakt de afgelopen jaren, denk ik, hoe dan? Heel uiteenlopend, maar ik vind het heel tof dat hij deze kant op gaat. We deserve Grammys and some Oscars, damn. Eigenlijk, alles dat ik maak, daar ben ik zo kritisch op, dat ik altijd verrast ben als mensen het heel goed vinden. Ik heb niet zo heel snel dat ik van mezelf zeg dat ik een prijs verdien. Helemaal niet zelfs. Valuta, oh jee, weer een liedje over geld. Valuta, valuta, en ga je alleen om valuta. Valuta, valuta, en ga je alleen om... Oh nee, ik kan dit echt niet aan. Valuta, en ga je alleen om valuta. Valuta, valuta, en ga je alleen om... Doe toch normaal? Ja, het draait niet alleen om geld, vriend. Die hele melodie die je de hele tijd hoort terugkomen, dat trek ik heel slecht. En dit klinkt alsof je wat leuks gaat vertellen, maar je gaat uiteindelijk zeggen dat het alleen maar om geld gaat. En dat is helemaal niet waar. Ik zeg niet dat ze hier is voor de centen, maar zonder centen zou ze hier niet zijn. Als Amerikaanse rappers gaan rappen over geld, vind ik het super tof. Maar als Nederlanders dat doen, of vind ik dat toch een beetje raar of zo. Ik heb niks alleen voor het geld gedaan. Het werk dat ik nu doe, misschien moet ik dat niet hard roepen, maar dat zou ik gratis doen. Kijk me met flessen champagne, kijk naar mijn Rolex, flikker op man. Zo, nou een hele Nederlandse rap scene uitgelachen. Psy, I love it. Nee, ik denk dat ik dit niet leuk ga vinden. Is dit niet... Dit is toch ook met die andere internethit? Of heeft hij twee nummers uitgebracht? Die gast van I got an apple, pineapple pen. Waarom weet ik dit? Dit is van die informatie dat je denkt, mijn hersenen moeten dit niet opslaan. Oh nee, ik vind het leuk. Ik hoop dat het over eten gaat. Ik zou zo met zoveel passie over eten kunnen zingen. I love it. Het is echt leuk. Shit. Ja, dit is slim. Ik denk niet dat hij Gangnam Style gaat overtreffen, maar ik denk wel dat hij nu een beetje mee kan doen met de grote spelers. We like to party, babe. Oké. Ik denk dat je dan altijd wel zo'n tijd in je leven moet hebben waar dat je overal scheid aan hebt en lekker gaat beesten en met niemand rekening hoeft te houden. En die heb ik echt super hard gehad. Mijn leukste drugservaring is op ecstasy. Waar ik het slechtst op ben gegaan? Baddo's. Oké, Zara Larsson vind ik een van de knapste artiesten van dit moment. Heel benieuwd. Nee! Ik vind de stem van Zara Larsson super mooi en daar maakt ze het wel mee goed. Maar ik vind dan uiteindelijk als die beat dropt, dan oh. Ik denk dat ik dit haar minste liedje vind. Beetje teleurgesteld. Would you still want me without alcohol in your veins? Ik vind seks met alcohol het niet per se beter maken. Dan is het vaak een one night stand. En daar vind ik niks aan. Want super awkward, dan ga je seks hebben. Dan ga je niet per se zeggen wat je lekker vindt. Je moet nog aan elkaar wennen. De kans is vrij klein dat het vuurwerk er dan bij mij van afspat. Ik vind one night stands echt kut. Hoe onzeker ben ik? Ik ben heel onzeker over alles. Uiterlijk, werk. Vriendschappen, relaties. Mensen praten altijd over onzekerheid alsof het iets negatiefs is. Maar je kan het ook omarmen en er gebruik van maken. Ik vind mijn handen het mooiste aan mezelf. Het lelijkst. Ik heb altijd wel mijn oren gezegd. Ik weet zeg maar dat oren doorgroeien. En ik ben altijd bang dat ik echt zulke oorlellen krijg. Ja. Roxanne Hazes, ik was toch je meisje? Ik ben heel benieuwd hierna. Je smeekt weer om een nieuw begin. Oh. Maar schat, het heeft geen zin. Ik weet, ik bitch, maar wat jij flikt is niet normaal.
ik vind het echt goed. De Nederlandse muziek is niet meer altijd oudbollig en suf zoals veel mensen vinden. Ik vind Nederlandse muziek heel erg leuk. En ik had echt niet verwacht dat ze dan dit zou doen. Ik dacht meer dat ze de kant van Drea Hazes op zou gaan. Gebroken hart is echt het ergste wat er is. Vanaf zoenen is het vreemdgaan. Ik zou niet zomaar de liefde van mijn leven opgeven voor een misstap. Op dit moment ben ik wel heel erg gelukkig en heel erg blij. Niemand weet iets van mijn vriend. Maar ja, dat is ook denk ik een kwestie van tijd. Ik doe er niet geheimzinnig over en iedereen mag weten dat ik een relatie heb. Maar mensen moeten niet hem op straat zien en gaan zeggen, hey, je bent een vriend van Gwen. Hij vindt eigenlijk alles wel prima. Ja, als je altijd beste vriendjes blijft, dat is de basis. Dan blijf ik altijd zijn meisje. Zei ik dat nou? Dit was Release Reacties en wil je er nou nog meer zien? Abonneer dan op 538 en laat ons weten in de comments wat je van de tracks vond.